You like to sit here? No, it's okay. Although this doesn't look very colorful. Wow. Maar je bent toch nog bij de media geweest? Ja. Ja, toch. Dat ziet er fantastisch uit. Nee, ik moet eigenlijk even bijstaan. Mijn ouders. Dus ik in Utrecht. No, Ik heb er zelf nothing at geweest. all. Dan word je toch in één keer Wednesday? Was it there? When did you come back Wednesday? Ga je mee Wednesday? te rusten of zo? Nothing yet. Ik wil echt slapen. She'll call us for lunch Ja, next maar week. oké. Want eigenlijk wil je dat wel. Maybe maar Giuseppe je weet gewoon dat je eigenlijk supervise me. Ik kan even s'avonds gaan. Maybe that's it. I'm sure you can hire staff now. There's a lot in the lower wall. Can you see? Are you carrying that? Okay. Nah, I catch it. I have to travel so much in a couple of weeks that I'll get all kinds of footage. Ja, zo'n eerste huisfeest. En dan is zo'n water. And hire staff by now. Dan trek ik het helemaal in. Het is echt heel goed. It's too bad we can't fall in love with him. He'd be a wonderful husband. Het is echt heel goed. We're not sensible. They go. My mom would shout at me. Heeft zin aan. Can't you see? Okay. Take him. Dan trekt het zo helemaal in. Ik zou zeggen dat het rustig is, maar Rusland heeft waarschijnlijk geen water. Piece of English. Ja? Maar al wel.